Ik wil het het maar een warme dag nemen met deze hoge temperaturen. En er weer net volle wind. Nou ja, joen en vannacht blijft het ik warm. Laten we het dus op een richtje zetten. Joen en vannacht bewolking. Uit een toch eens wat lichter ruim of stoorruim. Maar ik flinke droege perioden. En ik zou wel zeggen, het blijft meestentijds aardig droeg. De temperaturen zouden bij de 8 graden heen. Een warme nacht. En dan is het zo'n 8 of 9 graden te warm voor deze tijd van het jaar. De wind helpt aan, letter vannacht zuidwest, krachtig rond het, krijgt rond zo'n voor het kustgebied, matig rond vrij krachtig via de provincie. En morgen een roeg waartype. Een waartype maar tijdelijk zelfs even ruim, flink wat ruim, misschien ruimt het wel even stevig. Daarna weer een droege periode en in de rim van de middag en in de joentijd de opklarings. En verder een temperatuur om het bij de 9 of de 10 graden heen. En de wind die komt uit het zuidwesten waaien, het westen, die wordt in de joentijd noordwest en die zal krachtig rond het wezen, krijgt zelfs rond zon. Maar kan in het watergebied ik nog wel eens even stormig worden. Dan zetten we terug naar de dagen die volgen en dan komt een oorwaartype. Allereerst vrijt een paar winterse buien, maar komen ze op weer te sneeuwen. Ja, een enkele bui, hè. Zinnen en een temperatuur om het bij de zongraden heen. Een noord-noordwestenwind, matig ontkrachtig, kunnen we wel eens even hut wezen. En dan, sneeuw en sneeuw, wordt het rustiger, droegbaar, flink wat zinnen. Maar ik kouder op sneeuw, zo'n 4 graden in de plus en in de nacht zo'n 2 graden frost. Steeds maar in het weekend lichte frost in de nacht. En we moeten morgen maar weer even in het waarsje.